Ato conta ereksyon po tahaya seka aluno na seka alumna kiko te ereksyon palo kita trata arte. De arte school emocional die idade eigenlijk die idade die just door je 4 de 5 de 6 dan nog interessant in arte. Dus botinko stimular ng hobby, botinko trek pape kunang toch pa bom haya panang toch tingo tra algo. Dus met een manier laatst toe en dan ontwerp een t-shirt. Weet ik nou ontwerp een t-shirt die moda. Maar ontwerp een uniform nou voor een voetbalteam. Dus met een purba die jonge manier toch, pa loken dan gusta toch pa implementeer toch dan je leuk uiteindelijk persoon kan pinta een t-shirt en oh leuk. Tu já sabra que sortimento, já sabra com extra, tipo nos plataformas digital, botem em Corran, tipo Facebook, website e YouTube.